Reload. Let's save. Yeah, I mean, veel saai het dan. Gaan jullie drasten. Hier gezien. Nu ver nachten. Oh, zo zien dat is. En ja. Okidoki. Right, stop again in again. Ver, als je nou laat gaan. Klasjes die. Je ziet toch nog heel uit hartstikke goed. Right. Hacker je nu de. Je hebt je nu even. Als je een buggen hebt nog een tricht geleerd. Right, als je een. Kavela. Als je een female. Right. Alles naar huis van en een sniper er le. Joe fang. Yeah. Yeah, buggen als je nu nog een uur nu gaan, dan heb je alles tegen crouch. En dat is die toch heel even de gloes het. Niet echt gewoon ach, shouldn't na gaan als dat me een game genoeg is af. Geharrig nu had die toch een uur nog. Shouldn't Sparta. Right. Off. Clueless. Off. Okay. Yuck. Right. Rear fell off. Machine bekend health of wat ik eens mention. Gaan jullie het hartstikke goed rouwig zo bij gewild teichtje kussen nacht ne seiten heen. Therapie gaan ja. Gaat hier nog een vies. Right, okay. See? Het kan wel werk. Kom maar. Oeh. Dat was een thema. Niet talken maar right. Right. Wof. Die ligt bekend spam de chat. Kunnen we eens gaan zien? Okidoki. Right, vier is in shot the ish. Er is goed geval bier die Lara kanaatje kan slie. Gaan echt mis op bier. Niels kan catch value. Ja, dat is niet dullig. Right. Right. Sindal hier kun snav to the shop. Slag ik een kusje naast jenne wat de shen. Wel echt vaarsk. Het ding ik erke sto. Hij is een sabbatje nee. Een join ele. Ach maar. Een doorstekker op de hele kan uitgaan. Niels kom. Han jullie raw eenmaal gewil een kumal kan een quest marker maken bij erke. So nu als je een garige go verder fame maak het actually dal. Ach er is geen smaal aan de hinnach. Zo weet ik wel. Okay. Oh, wel hier een map pakken. Okay. Hallen ja, er alles.
woof. Yuck. Right, so I had a map, but I can actually at our route heen. So I can sin coffee mal. Ach, he sin sitting at Jana. Oops. Can you list Jared to Sanushka? I shouldn't have shared. Right, Usa. No? Nishak. Right, kitchen. Oh. Koha fiachin mishaniano. Right, a hein and a hinach. Ah, a chin. Well, I fiachin rehin. Well, I think I do it. So this is the compass, large enough to ford an ocean. What's that? Oops. Ah, yuck. You shouldn't come out. You change me a little. Terwijl hij vastkeert, kindje en everything. Neil. Oh. Shin the shot. Oof. Okay. This. Okay. Horanada. Shin the shot. This. Oof. Okay. Oof. Ah, yuck. Well, let me tell you. Okay. Okay. This lava guy. Right. Throw it. Shouldn't she? Let's go now. Right. Christian ask gan nuin yet. Agus genial. Very lekker. Klar be uniek jaar ik hem show no. Yeah, va cartarf. Geharish leis nach ra caran heels so be akam rakal chara big akam. So we should Burning to ash what you cannot possess. That's a child's way out. To hell with London. Boudica was right to burn it to the ground. It's a brick and mortar shithouse. So bright and beautiful, set aflame. Will you rule over these cinders now? Yoke its people to your whims and needs? You do have power here. Power you have earned. Na éisrí Odin I have finished my work in London. That's enough. Scanja. London is only a Min beginning. screenshot so My coskersel. order reaches Aye. further than your tiny boats can take you. Never forget, Trigger, my old friend. Man at sea may have gold and glory, but he is always a slave to the churning tides. We are that tide. Look at that.